Mijn opa bijvoorbeeld, die begon 100 jaar geleden werd hij boer. En die begon met een medewerker en 24 koeien. En die zaten 2 uur lang met de hand zaten ze te melken onder die 24 koeien. Dat is tegenwoordig bijna niet meer voor te stellen, want Johan en Carla Dekker hebben inmiddels 180 koeien. Daarom maken ze gebruik van een melkmachine, waar per keer zo'n 40 koeien aan gemolken kunnen worden. Vandaag wordt deze machine bediend door dochter Kirsten. Koeien die komen allemaal vanuit de wachtruimte aanlopen, want ze willen graag gemolken worden, de eerste paar. Vooral de eerste paar. En dan maken we eerst de spenen schoon, om daarna eigenlijk gewoon de melkmachine aan te zetten. En zoals je waarschijnlijk al hoort, dan zuigt de melkmachine die zuigt eigenlijk lucht. Zodat ze met een beetje masserende werking later de melk uit de uiers halen. Het is eigenlijk bijna een lopende band, kun je wel zeggen. De koeien komen zelf naar de melkstal toe, krijgen wat voer, worden gemolken. Dus het is inderdaad een geoliede machine. Per keer produceren ze gemiddeld op het moment zo'n 16 liter. Op jaarbasis produceren wij zo'n ruim 9.500 liter melk. De melk wordt opgeslagen in deze grote tank. Melk wordt elke 3 dagen wordt die opgehaald. Dat gaat 24/7 door, dus bij ons komt die 's nachts. Ik zie of spreek de melkrijer nooit. De tank wordt geleegd, die wordt op reinigen gezet en de volgende dag kan ik weer installeren om te gaan melken. De koeien zijn het al helemaal gewend. Ja, zoals ik al zei, 2 keer per dag hè, doen ze het. Het is gewoon een routine voor ze. En dat is het ook voor de familie Dekker. Want iedere ochtend voor 6 uur staan zij alweer klaar voor hun koeien. Ja, wij beginnen 's morgens met melken. Mijn vrouw, Carla, die komt later even, die jaagt de koeien en nog even de laatste koeien richting de melkstal. En vervolgens na het melken ga ik eerst eens een keer om mijn ontbijt. Dan ben ik toch al 3 uur in touw en dat heb ik dan eigenlijk gedaan op een banaan en een glas water 's morgens om 5 uur. Na het ontbijt, dan komt de zorg van de koeien weer. Dus dan moet ik ze weer voeren. Nog weer even controleren, boksen, de ligplaatsen van de koeien schoonkrabben, wat zaagsel erop doen, dat ze weer droog kunnen liggen en zo. Dan hebben we alle zorg en vervolgens houden mijn werkzaamheden dan nog wel bezig met het klaarleggen van het voer voor de volgende dag, dat soort dingen allemaal. En eigenlijk allemaal werkzaamheden die dan langskomen, de dierenarts komt bijvoorbeeld eens een keer langs, omdat er eens een keer een koe wat mankeert. Of omdat wij bijvoorbeeld een drachtigheidscontrole bij een groep koeien doen. Er komen mensen langs, vertegenwoordigers die hier te woord moeten staan. En dat gebeurt eigenlijk allemaal overdag. Dus gedurende de dag tussen de 2 melkenstijden daarna vul ik eigenlijk een beetje in met de werkzaamheden die me voorkomen en die nodig zijn. En dan vanaf 4:15 dan beginnen wij weer voorbereidingen voor het melken. En vervolgens melken. En dat ronden we om 6:30 af, de boel nog even schoonmaken. En om 7:00 is mijn streven dat ik binnen ben en dan zitten we gezamenlijk aan de warme prak.